maar een probleem rond het registreren. En ik denk dat de burgemeester van Mechelen dat ook goed weet, is hoe ga je dat registreren, wat doe je met de privacy en wat ga je dan noteren? Ga je dan noteren van welk ras heeft dat? Want volgens mij bestaat dat niet, we zijn allemaal één ras. Ga je de huidskleur noteren, ga je het geloof noteren? Dat is natuurlijk nooit zo evident om te weten wat het is. En registreren van identiteitscontroles is daar één deel van. Let op, dat is geen wonderoplossing. Waarom is dat geen wonderoplossing? Ik geef je één voorbeeld. De privacywetgeving laat vandaag niet toe om bijvoorbeeld etniciteit te registreren. Dus je registreert op naam, je registreert leeftijd, de plaats en de reden waarom. Maar dat blijft nogal tamelijk algemeen. Als het aankomt op wat de burgemeester gezegd heeft, Bart Somers, ik heb bijna hetzelfde gezegd als het gaat over hoe moeilijk het is om een aantal dingen te doen rond de privacywetgeving, dat je dingen niet mag registreren, kreeg ik boegeroep uit de zaal. Als hij het zegt, is er geen enkele reactie. Dus ik denk dat jullie ook vanuit de ingesteldheid die jullie hebben tegenover de partijen eerst rustig moeten luisteren wat de mensen zeggen.